Welkom bij Scheldemondig. In dit programma hebben we het altijd over een passie voor. En vanavond hebben we het over een passie voor zwemmen en een sauna. Bij mij in de studio zit... Anita Kools. Ja. En jij komt uit, in dit geval staat jouw zwemschool CQ Sauna in Axel. In Axel. Ja. Aquavia. Aquavia. Helemaal duidelijk, helemaal duidelijk. Maar wie is Anita? Wie is Anita Kools? Ja, dat is wel een lang verhaal. Ik denk niet dat ik dat helemaal uit moet leggen. Nee hoor, dat hoeft ook niet. Nee, hoe ben je? Eigenaar zwemschool sauna, hè? Ja. Hoe ben je daar zo bij gekomen? Ja, dat zwemmen was bij ons thuis altijd alleen maar zwemmen. Alles ging over zwemmen. Vanwege de zwemclub. Dus je zit erin, je hoort het. Niet dat ik dat toen van plan was, maar... Nou, ik ging wel altijd naar de sauna. Vond ik heerlijk, relaxed. Ja. En op een gegeven moment ben je daar een beetje als klant. En ja, zitten ze in nood ook. Ik zei, dat kan ik ook wel. En dan ben je eraan. En ik denk, ja, dit is gewoon geweldig. Ik hou van uitgaan. Ja. Maar voor mij moet dat geen café zijn. Ja. En dit was ideaal. Ja. Ik heb altijd iedere dag andere mensen. Leuk. En dus overdag zwemles en s'avonds de sauna. Ja. Ja. Ik wil eens beginnen bij die zwemles. Het zwembad is natuurlijk een van de kleinere zwembaden voor Nederland. Maar ik heb voor Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk. Terneuzen kent natuurlijk een aantal grotere particuliere zwemscholen. Ja. Ja. Wat is nu het verschil voor kindjes om bij jou les te krijgen ten opzichte van de grotere zwembaden in andere plaatsen? Ja, ik denk dat mensen kiezen voor de persoonlijke benadering. Dus het zijn heel groepen. Kort bij. Ja. Daar weet ik niet of dat kleine groepen zijn, maar in ieder geval wel. Je zit er heel kort bij, je bent heel betrokken bij de ouders. Ja. Als er iets is of als er iets meer aandacht nodig hebt, kan je dat gelijk bieden. Ja. En ik denk dat dat wel een groot voordeel is. Ja. Ja. Sommige kinderen hebben natuurlijk een bepaalde angst voor water, om te gaan zwemmen. Ja, je moet heel voorzichtig beginnen. Hè? Ja. Ja. Je weet nooit hoe de samenstelling van de groep is. Ja. Of jongens zijn of meiden of door elkaar. Ja. En wat ze kunnen. En dat ontdek je in de eerste lessen. Ja. Is dat vanaf 4 jaar of kun je bij jou ook al voor vroeger terecht? De zwemlessen beginnen vanaf 4 jaar. Omdat je motoriek is eigenlijk pas een beetje volgroeid als je 6 bent. Ja. Ben je te vroeg, kan dat ook lastig worden. Okay. Maar we doen wel babypeuterzwemmen. Ah. Dus dat is meer de survival oefeningen, het vrij. Survival oefeningen? Ja, we doen met de kinderen wel survival oefeningen, ja. We hopen dat we door veel te oefenen, dat ze bijvoorbeeld, mochten ze in het water vallen, op de rug gaan liggen. Of naar de kant fietsen. Ja, dat doen we wel veel. Dus van jongs af aan kun je kinderen dan in contact brengen met water? Ja, en het samen zijn met de ouders, iets doen is altijd leuk. Ja. Ja, dat is, maar ook natuurlijk een stukje veilig gevoel krijgen in water. Ja, dat er even draait om veiligheid. Hè? Ja. Vooral in heel Nederland. Hè? Ja. Ja, we zijn natuurlijk een waterrijk land. Ja. Zeeland is daar niet anders in natuurlijk. Dus het is wel heel lang heel belangrijk natuurlijk dat van jongs af aan... Dat iedereen leert zwemmen. Het is wel... in Nederland moet je kunnen zwemmen. Eens. Nee, ja, dus ik zit uiteindelijk gewoon in ieder systeem, denk ik. Ja, ik ben ook geboren in een huis wat aan het water stond toevallig. Ja. Dus dan weet je ook wel dat het nodig is. Er is gevaar, maar op het moment dat je zorgt dat het veiliger wordt, dan is dat ook inderdaad ideaal. Hoe lang geleden ben jij eigenlijk met de zwemschool en de sauna begonnen? In 1990, dus dat is nu 32 jaar geleden. Oh, dat is al heel erg lang. Ja, dat is een hele tijd, ja. Ik wou net zeggen, de hoeveelheid zwembaden en zwemscholen, en dus ook zwemscholen, zeg maar, is natuurlijk iets wat in de laatste jaren, en denk ik misschien al wel misschien 10 tot 15 jaar, steeds minder wordt natuurlijk. Hè. Het wordt geconcentreerd op een aantal grotere complexen. Niet, want eigenlijk nadat ik begonnen ben, zijn er nog wel een paar zwemscholen bijgekomen. Maar ik bedoel de... Ook de kleinschalige, ja. Ah ja, maar de zwembaden in Axel zelf en... ik weet dat in IJzerdijken er ook een zwembad ooit was. Is er niet meer. Dat zijn dingen die natuurlijk niet meer nu zo zijn. Ja, en Terneuzen was er nog wel een kleinere. Die is ook weg, maar zijn er ook weer bijgekomen. Okay.
Ja. Dus het onderscheidend vermogen wat jij hebt natuurlijk ten opzichte van andere scholen is... Ja, dat is echt het persoonlijke. Ja. Ja, heel kort erbij. Ja. Ja. Ja, dat is heel fijn natuurlijk dat je op die manier, en zeker als je als ouder natuurlijk je kind een bepaalde veiligheid daarin mee wil geven, denk ik dat dat leuk kan zijn. Ja hoor, we houden ook iedere 3 maanden kijkdag, dat de ouders even erbij kunnen komen. Kunnen kinderen laten zien wat ze kunnen. Communicatie is wat makkelijker met de zwemjuf. Ja, dat is gewoon heel leuk. Jij staat dus niet hele dagen zelf aan het bad? Ik sta niet meer hele dagen zelf aan het bad, nee. Fijn. Ja. Hey, jij hebt ook een opleiding tot psychotherapeut gedaan. Ja. Hoe zie je dat terug in jouw... Ja, dat had eigenlijk niet echt iets met zwemmen te maken natuurlijk. Hè? Maar ik kom uit de zorg en ik vond het altijd heel boeiend. En er waren een paar klanten. Anita, dat vind jij ook wel leuk? Ik zei, ja, dat vind ik wel leuk, maar ik weet nog niet of ik dat moet gaan doen. Maar op een gegeven moment werk je zoveel, zo hard dat je denkt, ja, ik kan dit op deze manier niet volhouden, maar hoe ga ik het dan wel doen? Ja. Dus en ik leer graag. Dus als je op een gegeven moment uitgeleerd bent met zwemmen of uitgeleerd bent met sauna, is het wel weer leuk om er iets bij te pakken. Ja. Dus dat werd een 4-jarige opleiding. Heel leuk, heel dynamisch. Ja. En je pakt dat toch terug bij de kinderen. Ja. Je gaat er anders naar kijken. Dan denk ik, misschien moet ik het zo aanpakken. Misschien moet ik het zo aanpakken. Ja. Dus ik heb daar wel heel veel geleerd. Okay. Ook hoe ga je met je team om, hoe ga je met klanten om. Ja, mooi. Ja, ik heb er heel veel van geleerd. Ja. Dat is een bijzondere combinatie. Ja, dat is een bijzondere combinatie, ja. Hey, die zwemlessen die focussen zich op ontspanning. Voor zover ik het van jou begrepen heb natuurlijk. Want ik heb nooit zwemles zelf bij jou mogen ervaren natuurlijk. Nee. Nou, wij starten met... dat is ook wel na die opleiding. Van als je meer relaxt, ook met de kinderen. Dus wat gingen wij doen? We gingen ze eerst even laten drijven op de rug. Goede ademhalingsoefeningen. Ja, misschien klinkt het een beetje meditatief. Maar we pakten het gelijk mee. En je ziet dan dat die focus verlegd wordt naar zwemmen. Ja. In plaats van spelen van straat of vanuit school. Ja. En dan zag je die rust erin komen. En denk je, ja, nu kunnen we beginnen. Ja. Ja, dat was heel leuk. Dat is wel heel mooi, want dat geeft je denk ik als kind een ontspannen gevoel. Ja. Waarbij je natuurlijk niet het idee hebt, oh help, ik zit hier in het water, paniek. En de paniek slaat op dat moment. Ja, dat is wel een oplossing. Daar kan je, sommigen doen het zelf en sommigen moeten nog begeleiden. Ja. Maar ik vind het een mooi begin van de les. Ja. Mooi dus inderdaad. Daarna ga je natuurlijk aan een zwemles beginnen. Ja. En ik heb vroeger dan inderdaad ook wel, maar dat is ook wel wat langer geleden hoor. Dat je dan daarna mocht gaan spelen. Is dat bij jou ook gewoon zo? De laatste 5 minuten dan halen we de druk eraf van het presteren. En even lekker met z'n allen spelen. Maar dat is ook watervrij maken. Ja. Springen, dollen, een mat erin, erop, eraf, eronder door. Ja, dat draagt dus denk ik ook bij aan de vrijheid. Aan vrijheid, en de gewenning. Ja, durven. Ja, daar heb je gelijk in inderdaad. Hoe lang zijn die zwemlessen eigenlijk voor de kinderen? 3 kwartier. Dus 5 minuten doen we eerst die ontspanning. Okay. En dan alles wat we moeten leren. Proberen ook wel iedere les een afwisseling te geven. Mm-hmm. Dat je niet constant hetzelfde doet. Nee. En daarna nog even spelen en dan komt de volgende groep weer op. Ja, dat is leuk. Dat is inderdaad heel leuk. Maar dat is het zwembad. Daarnaast heb je natuurlijk ook nog een sauna. Ja, zoals je net zei, overdag de zwemlessen en 's avonds. Een dubbele passie, hè, dan toch die ervoor zitten. Ja, ik ging heel graag naar de sauna. Ik vond, waar ik ooit werkte was ook die combinatie. Mm-hmm. En dus 's avonds hebben we een half uur en turnen we om. En dan zijn ondertussen de kacheltjes warm. En 2 sauna's binnen buiten, stoombad en alle koudwaterfaciliteiten erbij. Ja. En dan komen de saunagasten. Ja. Is dat heel de week door? Dat is dinsdag, eerste woensdag van de maand voor de dames. En dan donderdagavond, vrijdagavond. Ja, iedere week. Ja, dus, kijk, voor een hele hoop van ons, niet iedereen kan het natuurlijk waarderen, maar heel veel wel natuurlijk, is het natuurlijk ook een vorm van ontspanning natuurlijk. Het is ook een vorm van uitgaan. Want waar ga je op een gegeven moment nog naartoe als je ouder wordt? Ik bedoel, we gaan ook niet meer allemaal meer op café.
Dus en Nee. ik zie mensen vooral vrijdagmiddag zijn ouderen. Oké. En die zeggen, goh, eigenlijk wel leuk, hè? Het is gezellig. We hebben nog contacten met elkaar. Die sauna is een belevenis. De ene gaat erin, de ander gaat eruit. Ieder gaat zijn gang. Het is wel gezellig. Ja. Het is een vorm van uitgaan dan. Dat klopt. Ja. Ja, dat is inderdaad waar. En zeker als je natuurlijk een bepaalde leeftijd bent gepasseerd. Of de interesse is op die manier leuk. In een café of restaurant verloren hebt. Is dit natuurlijk een hele leuke... Die zeggen, ik wil voor de donker thuis zijn. Nou, dat is een vrijdagmiddag mooi. Ja. Ja, nu zijn we in de winter natuurlijk gauwer aan het donker natuurlijk. Ja. Is dat ook iets wat ik gewoon na het werk kan doen? Ik bedoel, de meesten zullen het na hun werk wel doen, ja. We hebben veel mensen die alleen komen. Ja, als je een koppel bent en niet iedereen houdt van sauna... ga je ook niet altijd op je eentje de hele dag recreëren. Nee. Dus die komen inderdaad... 's avonds. Even tussen aanhalingstekens. Zijn we ermee bezig. Ja. Om inderdaad even te ontspannen na het werk. Maar ook, kijk, het zwembad is natuurlijk niet een grote faciliteit, net zo groot als de grotere zwembaden, zeg maar. Maar de sauna, zijn er überhaupt nog sauna's in Zeeuws-Vlaanderen? Ik weet dus, ooit in Zuid-Zande is er één geweest. Is er niet meer, ja, er zit er nog wel één. Moet geen reclame maken. Nee, dat snap ik. Maar zoveel zijn er dus niet. Het is niet dat we op elke hoek van de straat een sauna kunnen... Nee, er zijn in de omgevingen natuurlijk wel grote bedrijven. Ja. Maar het kleinere, dat zie je niet zoveel meer. Nee. Dat is ook wel echt, denk ik, jouw aantrekkingskracht, hè? Die kleinschaligheid. Ja. Het is, je hebt echt ook die volwassenen, die hebben allemaal leuk contact met elkaar. Ja. Gezellig, ja. Jij gaf aan... diverse mogelijkheden. 1 keer in de maand voor de dames alleen. Ja. Zijn er nog meer dingen die jij organiseert als sauna-activiteit, zeg maar? Ja, we hebben iedere avond een opgieting. Oké. En komt het vanuit Duitsland uit, de Aufguss. En we doen dat om 8:00 en 9:30. Ja. Heeft altijd een thema. Elke avond heeft dat een thema? Ja, nou, we hebben verschillende opgieters. Ieder heeft zijn eigen avond. Ja. En die heeft ook hun eigen stijl. De ene houdt wat meer van Franse chansons en is er relaxter. Ja. En de andere die maakt er een hele happening en een show van. En swingend. Ja. Ja, zo heeft ieder wel zijn eigen stijl. Ja. Heel leuk, ja. En de mensen komen daar ook voor. Ja. Entertainment, ja. Maar ik heb ook... kijk, een van mijn collega-presentatoren is Jan Rubbens. Ja. En is ook iemand die... een vaste klant, hè? Ja. Ook dat, maar die ook natuurlijk zijn tijd ook besteedt aan het neerzetten van een karakter, zou ik maar zeggen. Ja, en volgens mij doet hij dat af en toe bij jullie, als het nodig is, ook wel eens. We hebben een opgietdag gehad met het thema vanuit Napoleon. Ja. Dus we hadden de kostuums ook aangeschaft. En toen kwam we op het idee van, we hebben ook af en toe een uitje met de opgieters. En toen dacht ik, nou, als Jan, die kan dat goed, nou eens in dat pak steek. Ja. En onze opvang... Ja. Hebben we een leuke rondleiding in Hulst gehad. Ja. Dus dat was voor de opgieters wel heel verrassend. Ja. Dat Napoleon voor ons klaar stond. Ja, dat is leuk. Typisch iets voor Jan om dat te doen. Ja. Iets geweldigs van, ja. Die kan heel mooi in de huid kruipen van zoveel personages. Dat is helemaal fantastisch, inderdaad. Ja. Het sauna is niet alleen... het warme en het koude natuurlijk. Hè. De temperatuursverschillen wat je goed doet. Geuren en muziek en licht zijn denk ik ook elementen van het geheel. Ja. In de sauna hebben we dan een buitensauna daarvoor beschikbaar gemaakt. En daar kunnen we verschillende lichtstijlen gebruiken. We hebben gigantisch veel etherische olie en alle geurtjes. Ja. Om leuke combinaties te maken. Dus zeggen van, god, deze keer wordt het herfst. Dan gaan we naar de herfstgeuren. Ja. De andere is, laten we Noorwegen pakken. Ja. En dan komen daar ook weer de bomen vandaan. Ja. Dus we kunnen altijd alles aanpassen, maar ook veel oosters. Ja.
Dus eigenlijk creëer je met die geuren en die licht. En beleving, ja. Beleef je ook Ja. een Maar ook de andere muziek wordt aangepast, Ja. ja. Daarom zeg ik het eens ene keer. We beginnen meestal om 8 uur, heel rustig en ontspannend. De mensen zo lekker een beetje wegzakken. Ja. En dan 9:30, nou ja, moeten we maar weer eens gaan swingen, hè? Ja. Ja. Oké, dan gaan we ook nog gaan swingen. Ja. Soms is het een happening. Ja, en die muziek, hoe ver gaan jullie daarin? Is dat met een Noorse avond ook gewoon Noors-achtige? Ja, er zijn zangers, hè, die kun je weten. Spotify is natuurlijk ideaal. Ja. Je kan het opzoeken. Ja. Hele leuke combinaties. Eigenlijk onvoorstelbaar wat je daar allemaal mee kan doen. Ja, maar ik denk, jij noemt nu inderdaad een programma als Spotify, natuurlijk waar allerlei mogelijkheden in zijn. Maar daar kun je natuurlijk een evenement zoals bijvoorbeeld met Napoleon natuurlijk ook extra kracht bij zetten. Door we bijvoorbeeld maken onze eigen playlist en dan staat hij op Gietien. Maar ook gewoon een paard wat aan komt lopen. Ja, op YouTube kan je ook heel veel halen. Ja, de meest gekke geluiden, heel leuk. Helemaal leuk, zeg maar. Hey, Anita, wanneer zijn jullie zijn in de zomer, neem ik aan, niet open? Nee, we gaan wel altijd zo lang mogelijk op donderdag door. Omdat dat toch een drukke avond is. En de andere dagen, als ze per se willen, komen wel. Omdat het gewoon mooi weer, zomer, mensen gaan al weg. Ja. Dus we zijn in principe dan 3 maanden dicht. Maar dan gaan we wel op donderdag door. En we beginnen ook op donderdag weer al eerder. Ja. Dus in principe ben ik maar echt 3 weken dicht vanwege de schoolvakantie. Oké. Maar in de najaarsperiode, of de periode waar we nu natuurlijk inkomen, ben je natuurlijk wel vaker open, omdat je dan... Vanaf 1 september zijn we gewoon weer compleet open. Oké. Ja. En is dat 7 dagen in de week? Of? Nee, dat is dan voor de... Ja, ik ben wel 6 dagen in de week open voor de zwemlessen. Oh, ja. Maar voor de sauna zijn we natuurlijk 4 dagen in de week. Ja. Ja, ik vind het inderdaad wel heel erg leuk wat jij zegt over ouderen. Dat die inderdaad daar hun uitje of hun uitgaan in zien, zeg maar, op hun manier. Want dat is natuurlijk wel heel erg fijn. Ja. Over het algemeen zijn het natuurlijk wel mensen die altijd al naar de sauna gingen. Dat snap ik. Dat snap ik. Die zetten het op deze manier voort. Hè? Ja. Ik geloof niet dat er in mijn omgeving de ouderen, zeg maar, daarvoor geschikt zijn om daar nu nog eens aan te beginnen. Ja, in principe maakt het niet uit als je het op je gemakje doet. Nee. Dan geeft het niet. Maar ik kan me voorstellen dat je daar misschien niet meer aan begint. Ja. Nee, dat zou kunnen. Maar goed, voor alles is een eerste keer natuurlijk. Dus ook dat maakt ook niet uit. Nee. Maar stel nu dat ik zeg maar met een aantal dames of misschien wel met een bedrijf iets zou willen doen. Dat kan. Wij zijn natuurlijk maandagavond is daar beschikbaar voor, woensdagavond is daar beschikbaar voor. En dat gebeurt ook wel eens. Dat er gewoon ook echt groepen van, of dat nou een hele afdeling of een halve afdeling is, voor degenen die dat willen. 20, 30, zo, dat kan. Ja. Ja. Dus dat zijn nog wel best aardige groepen. Ja, 20 en dan is het eigen keuze hoe we het in willen vullen. Ja. Wat wensen ze, dat eten, drinken. Ja, alles kan natuurlijk. Ja, alles kan, hè. Ja, jullie hebben naast het zwembad en de sauna faciliteiten natuurlijk ook nog de bar, een stukje bar. Een rustruimte. Ja. Om daar natuurlijk... jullie hebben waarschijnlijk in iets wat eetmogelijkheden, maar niet te veel. Klein, hè? Nee, maar de meesten hebben wel gegeten. Ja. Als ze komen, Nee, maar goed, als we het hebben over een sauna en dan heb je het echt over de wellnessfaciliteiten die we elders in Nederland of die grote, als je de hele dag gaat, dan heb je er wel behoefte aan. Ja. Maar dat is hier natuurlijk in de regio natuurlijk niet zo. Minder, Maar goed, dat is ook weer heel groot. Ja. En ik heb daar zelf, persoonlijk vind ik dat minder leuk. Dat trekt mij veel minder aan vanwege het massale. Ja, dat is wel weer wat ik dan voor mezelf herken. Ja, als ik zie wat passie we er dan in leggen. Ja. En het is gewoon inderdaad kleinschalig. Ik vind het geweldig. Ja. Is het nou ook zo dat in de winter dat naar de sauna gaan ook beter is? Of hoe moet... Nee, in principe is het, wat doet het met je lichaam, is opwarmen, afkoelen. En dan train je je gezondheid mee.
Dus of het nou zomer is of winter, in feite maakt het niet uit. Ja. Ja. Dus eigenlijk gewoon, mag ik het zo zeggen, Anita, verbeter me als ik niet goed zeg, dat het tegen het warme en het koude kunnen, jezelf aanleren daar natuurlijk. Dat je er veel beter tegenkomt, ja. Ja, dat ik ook veel beter... Je immuunsysteem is ook beter. Juist, dat wou ik inderdaad. Dat je immuunsysteem daardoor meer gestimuleerd wordt dan we... je lichaam gaat zelf reageren, Ja, dat is wel omdat heel ze erg, gewend zijn. heel erg fijn natuurlijk. Ja, dus pure ontspanning is natuurlijk altijd leuk, denk heerlijk, ik, in de sauna. Ja. Dus, wat we eigenlijk ook nog doen, is aquarelaxatie. Dus een drijfsessie in het water. Oké. Dat doen we knedend masseren. Wrijven kan je niet echt in het water. Nee. En doordat je door het water stroomt, dan is dat super ontspannend. Ja. Dus 3 kwartier. Nooit over nagedacht. Nee, heerlijk. Ja, fijn. wij doen dat groepjes. Ja. Vaak ook weer van bedrijven of zo, die ze zelf van zullen we eens met 5, 6 mensen. Dat is wel in groepsverband, of dat is niet dat je Dat kan alleen ook, Oké. maar in groepsverband is ook leuk. Ja. Je drinkt daarna nog iets, je babbelt nog wat. Ja. En, Ja, dat is wel heel erg leuk om dat op die manier die ontspanning dan ook te ervaren. Gebeurt, ja. En we hebben dan ook nog sportgroepen. Ja. Aquarobic. Oké. Eigenlijk is het ook allemaal wel wat oudere dames. Die natuurlijk dat heerlijk vinden aan warme water. Ja. En vrij zwemmen. In de lege uren komen ze vrij zwemmen. Oh, dat kan ook bij jullie? Ja, dat dat kan wist ook. ik eigenlijk helemaal niet. Dat is wel heel fijn. Ja, vooral als je een beetje soepel wil zijn zwemmen. Ja. Is niet belastend, heel makkelijk. Is eigenlijk een hele goede conditietraining. Ja, dat klopt. Ik ben vroeger inderdaad wel bij gebrek aan niet weten wat ik verder wilde doen na mijn zwemlessen. Ja, gaan zwemmen. Nog maar een paar diploma's erbij gehad. Ja, dat kan hè. Ja. Omdat ik niet goed wist op wat voor andere sport ik dan eigenlijk wilde. Dus ik ben inderdaad ook wat langer blijven zwemmen, zeg maar. Maar ik zie Jan, we hadden het net over Jan. Die komt ook gewoon eigenlijk therapeutisch zwemmen. Ja. Om gewoon toch op conditie te blijven. Ja, ik zwem inmiddels zelf ook weer 1 ochtend in de week. Het is de eigenlijk van de ene sport waar niet belastend is. Nee, dat klopt. Dat was voor mij ook een beweegreden om dat op die manier te doen. Dus, ik ben verrast met de mogelijkheden die eigenlijk bij jullie... Ja, zo klein we zijn, maar we doen vooral heel veel. Ja. Nou ja, dankjewel dat je hier was, Anita, om daar meer uitleg over te geven. Ja. Het is inderdaad, begint weer, de donkere dagen beginnen eraan te komen. Ja, het begint weer drukker te worden. Ja. Dus dat is denk ik voor iedereen misschien wel een goede aanrader of een tip om inderdaad in deze periode heerlijk te gaan ontspannen in de sauna of in het zwembad. Ik wil iedereen danken voor het kijken en graag tot de volgende keer.